Je suis spécialiste dans le développement et l'implémentation de stratégies pour améliorer la performance de sécurité, mais ceci à travers un changement de culture, changement de comportement des gens sur le terrain, mais aussi le changement des comportements des leaders, donc les contremaîtres, les project managers, les directeurs. Ik hoor daar changement de cultuur. Gaat het dan om een mentaliteitswijziging waar u het over heeft? Wel, ik zou in eerste instantie niet zozeer praten over een mentaliteitswijziging, maar wel een gedragswijziging. Wanneer ik dat woord gebruik, bedoel ik eigenlijk de zichtbare handelingen van mensen op het terrein, maar dus ook de beslissingen van leidinggevenden. Want het zijn uiteindelijk die gedragingen, die beslissingen, die ervoor zorgen dat mensen zich verwonden of dat ze zich kunnen verwonden. Mentaliteitswijziging is een manier om daartoe te komen. Al hou ik zelf niet zozeer van dat woord mentaliteitswijziging, want dat insinueert ergens, want wanneer we daarover praten gaat het meestal over de mannen op het terrein, dat insinueert ergens dat zij een probleem hebben met hun mentaliteit, dat zij niet veilig willen werken, dat zij zich zelfs willen verwonden. En dat is natuurlijk niet zo. Dat zou te gek zijn natuurlijk. Dat zou te gek zijn, inderdaad. De vraag is dan wel, als ze zich niet willen verwonden, waarom doen ze dan die onveilige gedragingen? Ja, en dan zien we dat er heel veel conflicterende belangen zijn die ervoor zorgen dat ze daar toch toe geleid worden. Enerzijds een aantal persoonlijke zaken, maar vaak ook organisatorische elementen. Zaken die niet perfect werken. Er is misschien tijdsdruk, er is misschien kostendruk. En onder dat soort zaken gaat men die beslissing nemen. En uiteindelijk die zaken worden gecreëerd door de cultuur van het bedrijf en dus ook door wat de leidinggevenden doen om dat te gaan creëren. Dus als we dan misschien toch praten over een mentaliteitswijziging, zou ik misschien eerder willen denken over een mentaliteitswijziging bij de leidinggevenden. Niet zozeer dat ik twijfel aan hun oprechte bezorgdheid, maar wel dat ze beseffen dat eigenlijk alles wat zij doen rechtstreeks of onrechtstreeks een impact heeft op wat er gebeurt op het terrein. Pour atteindre vos objectifs concrètement, quels sont les outils ou les techniques que vous utilisez? Les technologies qu'on utilise se focalisent sur ce changement de culture vers une culture où c'est OK de faire des erreurs, où on peut en parler, où on peut parler des problèmes qu'on a sans avoir peur de recevoir une remarque ou une blâme. Des remarques de ses collègues, mais aussi des remarques de ses chefs. Et on fait ça en utilisant les activités de sécurité. Parce que souvent le problème n'est pas que les sociétés ne savent pas quelles sont les activités importantes, mais ce qu'ils oublient peut-être souvent, c'est de penser à comment est-ce que nos gens doivent faire ces activités. Parce qu'on sait très bien que la manière dont on le fait a un effet direct sur l'efficacité de cette activité et aussi sur la culture, le climat qu'on crée dans son équipe. Alors, pour faire ça, on a besoin de 3 éléments. D'abord, on a besoin de formation pour apprendre aux gens comment il faut le faire. Mais ça ne change pas les comportements, ça change seulement qu'on a la connaissance. Alors, pour transformer cette connaissance en comportement, on doit ajouter un élément, ce qui est faire du coaching sur le terrain, accompagner les gens sur le terrain quand ils font ces activités. Et puis, il y a un troisième élément. Tout à fait, il y a un troisième élément, c'est le feedback régulier. Parce que pour que ce comportement devienne une habitude, on a besoin de recevoir régulièrement du feedback. Donc pour finir, on a besoin de ces 3 éléments. Les formations pour augmenter la connaissance, le coaching pour transformer cette connaissance en comportement et le feedback régulier pour transformer le comportement en habitude. Et c'est à ce moment qu'on change la culture. Uiteraard is een bottom-up approach zeer belangrijk. Hè? We weten allemaal, als je zelf ideeën naar boven kan brengen en die worden dan geïmplementeerd, dat de kans veel groter is dat je het gaat doen. Hè? Dus die bottom-up approach is zeer belangrijk. De top-down approach bestaat er dan inderdaad uit dat de leidinggevende de omgeving creëren, het goede voorbeeld geven, exact zoals meneer Hoppenbrouwers ook zei, die ervoor zorgt dat dat soort dingen kunnen gebeuren en plaatsvinden. Merci. Merci.